Trekt haar mooiste kleren aan en gaat een wervelwind tekeer. Ze richt geen schade aan, behalve soms en tijdelijk. Ze zweeft, ze bruist, ze leeft. Ze kent de lichtheid waar ik vruchteloos naar streef. Ook is ze mooi, veel mooier nog dan licht. Ze is zo mooi, ze is een mooie, altijd dichte wervelwind van vlees. Ik hou van haar, maar straks blaast ze me als een pluisje weer terug naar huis. In haar bed slapen de mannen die ze heeft bekend tussen ons in. Ze kijken mee. Ze roken op de bedwand. Ze hebben grote ogen van verdoofd verlangen. Ik weet, dit is mijn rol. Dit is de rol van iedereen, behalve één. Daar ben ik ook tevreden mee. Ze is zo mooi. Ze leeft. Ze is van vlees. Ze heeft ons allemaal ooit aangeraakt. Nog met mijn nieuwe bundel Oude Gracht, die zich afspeelt op, het kan geen verrassing meer zijn, de Oude Gracht. Deels. We gaan naar andere steden. Dit gericht gaat over Dordrecht. Het speelt zich af op het Damiatenbolwerk, dat is het havenhoofd daar. En daar staat een regel van Jan Eikenboom. Een dichter die ook eigenlijk een keer bij de dood is, dus overigens moet zien. En die regel die luidt: wat blijft, komt nooit terug. Het gericht heet Dordrecht. We zijn er nu. Ooit komen we terug. Met een verhaal dat afgerond en wel als op geschept papier te kijk gelegd ons hart, ons hoofd, ons kruis beroert. Hier niet. Hier is het woord gebeiteld. Zo gebeiteld als de dichter schreef. Maar minder breekbaar. Minder broos. Het zeilschip dat daar binnenvalt, voor anker gaat, de touwen knoopt, is niet het zeilschip waar klassiek over gedicht geschreven, doorverteld zal worden. Dit is het havenhoofd. Het duldt. Gedrukte letters, stenen tekst. Het is dat we er zijn, omdat we straks weer gaan. Het volgende gedicht heet Arrogant Eternity, dat is een regel van Philip Larkin. En er komen drie woorden in voor: Brimnes, Gilde en Felicia. Dat zijn bedden van Ikea, zo heet hij. Ja, ik had er ook niks aan doen, maar zo heet hij daar. Philip Larkin pakte het zwartvallig aan. Ik ook. Als zij haar echtverbintenis weer celebreert, lig ik als op een campingbed en waak. Het is alleszins alleen de dag. Rukkig treffen op de zonnewijn. De dichterborst met land nog titel zoekt de kuil in het patras. Werf een kommer op de buurtent. De man daar die een echtgenote neemt, spreekt pornovragen. Plaats hem dan in hemelsnaam. Een menuet door één klaroen herhaald van 10 tot 12. De camping is mijn kamer. Het campingbed een Brimnes, Gilda of Felicia. Niemand doet me dat vanavond daar. Ik ben alleen. Het spookt bij haar, bij mij. In deze arrogant eternity. Dat is het gedicht wat in de liedbundel staat die we vandaag gekregen hebben. Het speelt zich af in het zwembad. Ik ga eens proberen te zwemmen. Dat is het. Dan merk je mezelf. Overal is iets, daar valt maar weinig aan te doen. Toen ik in het zwembad baantjes trok, bedacht ik deze regels. Vreemd. Eveneens is het nu zo dat ik in het zwembad baantjes trek en niets bedenk. Leeg ga ik door het zwembad heen en weer om plots weer vol te schieten. Proestend bovenkomen is het halve werk. Vertel me eens, ben ik het die dit mee moet maken? Ik geloof het niet. Er is iets met het water niet zo goed. Ik zal aan denken als ik weer door het water ploeg en u verwarmende applaus. Grafschrift. Vrees niet, ik was zo warm als jij. Ik heb me even vaak gebrand aan liefdesvuur. Ik was een mens. Ik leefde in mijn tijd. Aan jou
heb ik verwijt dit boek, tig jaren en het slok daarom vol salpetersuur. Vrees niet, uit deze nacht keer ik nog langer niet terug. Proost met mij, stoot je glas tegen mijn glas kapot. Dit is mijn graf en ik ben dood. Maar kan nog gloeien als ik denk, vuur, je lichaam, glazen en dit boek. Tot slot lees ik een gedicht voor het recept voor de zondagmiddag. Wij hadden toen inmiddels thuis altijd zondagmiddag verhaal. En dan moet ik wel echt vreselijk slecht koken. Dus het is echt een unhappy childhood, wat in dit geval Writer's Goldmine is geweest. Gedicht Sukarno, voor morgenmiddag, dus als jullie weer wakker worden. Het klonk zoet en kleverig, maar was harder tot op de draad, boterballens. Sukarno lag. Nooit leek mij iets zo aards en toch ontstegen, niet van het beest gesneden, maar bedacht om de tijd tussen Wilterman en Sport in Beeld te overbruggen. En als Frits van Turenhout de Toto las en een gevoel van angst voor wat die week gebeuren zou mij bijna burgerde, zat er nog een draadje dat smaakte naar kruidnagel en lavier en nootmuskaat tussen mijn tanden. Sukarno. Zelfs bedrijf met zijn tandpasta vooraf, zou dat gevoel voor maandagmiddag niet verdrijven.